Groet jullie in Jezus wonderbare naam, gemeente van Christus. En ik wil vanmorgen het woord openen bij Spreuken 3. En ik wil een paar versen lezen voordat we beginnen aan Spreuken 3 uit Spreuken 4. En uit Spreuken 4 wil ik lezen, vers 20 tot en met 23. Waar de schrift spreekt, mijn zoon, sla achter mijn woorden, neig je oor tot wat ik zeg. Laat ze niet wijken van je ogen. Bewaar ze in het binnenste van je hart, ze zijn immers leven voor wie ze vinden. En genezing voor heel hun vlees en bescherm je hart boven alles wat te behoeden is, want daaruit zijn de uitingen, de oorsprong van het leven. En dan wil ik lezen Spreuken 3 vers 1 tot en met 8. Mijn zoon, vergeet mijn onderricht niet, mijn onderwijzing. En laat je hart mijn geboden in acht nemen, want lengte van dagen en jaren van leven en vrede zullen ze voor jou vermeerderen. Mogen goedertierenheid en trouw jou niet verlaten. Bind ze om je hals en schrijf ze op de tafel van je hart. Vind gunst en goed verstand in de ogen van God en mens. En vertrouw op de Heer met heel je hart en steun op je eigen inzicht niet. Ken hem in al die wegen, dan zal hij je paden recht maken. Wees niet wijs in je eigen ogen, vrees de Heer en keer je af van het kwade. Het zal een medicijn zijn voor je navel en verfrissing voor je beenderen. Ik wil vanmorgen eigenlijk met u nadenken over het woord verwachting. En die verwachting die moet gebaseerd zijn natuurlijk op het woord van God. En niet alleen op het woord van God, maar vooral op God zelf. En over wie hij zegt dat hij is. En denk ook maar hoe we de... Maar dat denk ik vroeger vaak gezongen heb, Psalm 119, vers 125 geloof ik, of 25, ik weet niet precies, het is een grote psalm. Maar in ieder geval, gedenk aan het woord gesproken tot uw knecht, waarop gij mij verwachting hebt gegeven. En als we dan beginnen te lezen, en dan staat er mijn zoon, dat heeft natuurlijk al heel wat te vertellen. En ik hoorde pas een verhaal, ja, ik had iemand gesproken en die man... Die was zoekend naar de Heer en hij was in het ziekenhuis. En hij had ook kanker. En hij opende het woord van de Heer bij Hebreeën 12 vers 5. En daar staat ook mijn zoon achter tuchtiging des Heeren niet gering. En die man die werd zo ontzettend bemoedigd door het woord mijn zoon. Voor hem was dat de bevestiging dat hij inmiddels toch een kind van God was geworden. Nou, en dat zegt denk ik heel veel. Mijn zoon. Zijn wij op het erf van de Heere? Behoren wij bij zijn koninkrijk? Is de Heer Jezus onze verlosser en is God de Vader? Is hij onze Vader geworden? Want het heeft alles te maken met de relatie. Denk maar hoe de Vader sprak tot de Heer Jezus nadat hij opkwam, als het ware vanuit het water, en zei: mijn zoon zijt gij. Nou, hoe belangrijk is dat, lieve mensen, broeders, zusters, dat de Heere tot ons kan zeggen: mijn zoon. Maar dat zegt ook direct alles over de Vader. Dat zegt direct alles over Hem en over onze relatie met Hem. En mag ons hart dan, hoop ik, van vreugde opspringen als de Heer zo met ons spreekt. En dat we beseffen dat we een kind van God zijn geworden. Dat we verlossen uit de klauwen van de duisternis, uit de macht van Satan. Dat we overgeplaatst zijn vanuit het koninkrijk van de duisternis, het koninkrijk van de Zoon van zijn liefde. Dan hebben we eeuwig leven. Dat is als het ware de basis, de garantie. Dat wij een zoon van God geworden zijn. Daarvoor is de Heer Jezus gekomen. Om eigenlijk terug in ons te planten dat leven van God wat in het paradijs verloren is geweest door Adam. Waardoor God zelf in de mens komt wonen. Waardoor de verbintenis weer gemaakt wordt. Waardoor de natuurlijke mens een geestelijk mens is geworden. Waardoor we deel hebben gekregen aan Hem, deel aan de Zoon, deel aan zijn leven. Deel aan het leven van God. Dat we niet meer zijn van menselijke natuur als het ware, maar van Gods natuur. Dat we opgeleveld zijn in de hoogste staat die er mogelijk is.
En als we dat beseffen, als de Heer onze oren doorboort en als we een hart hebben om op te merken, als we als het ware niet meer verstomd zijn of afgestomd zijn door het leven of door de moeilijkheden of door de drukte of door de veelvuldigheid van het leven of alle druk in ons hart wat er allemaal zijn mag, lieve broeders en zusters, ook dat leven van God wat in ons kan zijn, dat zit soms zo ver onder het stof, onder de modder. Het goud is verduisterd, zegt Jeremia. En dat kan ook bij ons zo zijn. Dat wij onze verwachting hebben verloren. Door de moeite, door de strijd, door de pijn, door ziekte, door alles wat wij meemaken in ons leven. Dan kan dat zo kwijnen als het ware. Dan kunnen we een soort kwijtgeraakt zijn. Het is er nog wel, maar het floreert niet. En dan spreekt de Heer hier. Ook vandaag tot u hoop ik, mijn zoon, mijn dochter, vergeet mijn onderricht niet, mijn onderwijzing. En denk dan dat de Heer Jezus, ook een van zijn namen is, de leraar ter gerechtigheid. Hoe belangrijk is het dat Hij ons onderwijst. Ik heb het niet even over alle onderwijs wat er in de wereld is, maar dat Hij ons onderwijst. Door zijn woord en door zijn Heilige Geest. En waaruit bestaat dan zijn onderwijs? Waaruit bestaat zijn onderricht? Dan zegt hij, laat je hart mijn geboden in acht nemen, zijn woorden in acht nemen. En dan zegt de Heer, hij geeft altijd voorwaarden en hij geeft altijd een vrucht als het ware. Want lengte van dagen en jaren van leven en vrede zullen ze voor jou vermeerderen. Dus als wij luisteren naar het woord van God, als wij de geboden van de Heer doen, ook van de Heer Jezus, want ook in het Nieuwe Testament hebben we veel geboden, misschien wel meer dan in het Oude. We moeten niet alleen denken aan de wet, maar de onderwijzing, de aanbevelingen van de Heer, de voorwaarden, de verordeningen, de inzettingen die we vanuit het Nieuwe Testament mogen doen door de Heilige Geest, door de wet van de Geest van het leven, die ons in Christus heeft vrijgemaakt van de wet, van de zonde en de dood. En dan zegt hij in vers 3, gaat hij verder, mogen goedertierenheid en trouw jou niet verlaten. Bind ze om je hals en schrijf ze op de tafel van je hart. Goedertierenheid en trouw. De Heer zegt van zichzelf dat hij trouw is. Er staat zichzelf verloochenen, kan hij niet. En als we dan naar onze Vader gaan, als we dan naar de Heer gaan, als wij een bepaalde nood hebben of een moeite of een strijd, dan mogen we weten dat hij er is. Voor u en voor jou en voor mij. Als hij nou van ons vraagt dat goedertierenheid en trouw ons niet verlaten, hoeveel te meer, staat hij garant dat de goedertierenheid en trouw bij hem niet verminderd zullen worden. Onverminderd zijn ze daar van kracht. In de volheid van leven zou de Heer, als het ware, hypocriet zijn als hij ons, van ons iets vraagt wat hij zelf niet geeft. De Heer weet, als wij goedertierenheid nodig hebben, trouw, dat we in alles van hem afhankelijk zijn, dat hij onze bron is. Hij is zelf onze bron. Maar als je dan nadenkt over het feit dat Jezus de bron is, zoals hij zich openbaart in Johannes 4, wat doet dan een bron? Wat doet een bron? Een bron geeft leven toch? Dat geeft water. Onophoudelijk. En hoe kunnen we dan soms twijfelen aan onze bron? Hoe kunnen we dan soms nog twijfelen of de Heer ons wel te drinken wil geven? Dat zijn een soort kronkels die dan in onze gedachten, in ons hart terecht zijn gekomen. Door wie of wat dan ook. Of door de vijand van de boze. Door de boze, de vijand. Hoe dan ook. Of door misschien nog een deel van onze oude manier van denken. Misschien zijn we nog niet helemaal vernieuwd in ons denken. Maar als we leren ontdekken wie God is, dat hij de bron is, de bron van leven. Ja, dan weten we, als we drinken nodig hebben, dat we onverwijld van hem zullen ontvangen datgene wat wij vragen, zonder twijfel. En als er dan twijfel is in ons hart, dan mogen we dat wegzetten. En als we geen geloof hebben, dan mogen we zeggen, Heere, geef mij meer geloof. Als ik geen verwachting meer heb, dan zeg ik, Heere, geef me opnieuw verwachting. Heer, als mijn vuur niet brandt, dan zeg ik, Heere, blaas opnieuw mijn vuur aan. Heer, als ik kracht tekort kom, wie de Heer verwacht, put een nieuwe kracht. En als je dan ziet iemand worstelen, misschien je broeder, misschien je zuster, en je ziet dat iemand kracht tekort komt, dan kun je voor hem bidden, Heer, geef hem de kracht, maar ik denk dat we dan beter kunnen bidden, want ik vraag dan, Heer, hoe kan ik voor die persoon bidden?
En als ik dan bid, Heer, geeft die persoon opnieuw verwachting in zijn hart. Dat hij die kracht van u zal verwachten. Zo kunnen we voor elkaar bidden. En zo kunnen we elkaar helpen. Want de Heer, die wil dat geven. Vind gunst en goed verstand in de ogen van God en mens. Dus we moeten voor de Heer als het ware wel gevallig zijn, maar ook voor de mens. En we kennen natuurlijk allemaal vers 5 en 6. Die halen we er een beetje tussenuit vaak in het christenleven. Hè? Vertrouw op de Heer met uw ganse hart. Dat is ook mijn nooptekst. En die was niet zomaar gekozen, want dat is echt nodig. Vertrouw op de Heer met heel je hart, dus niet op jezelf. En broeders en zussen, wat is dat, een worsteling? Om niet meer op jezelf te vertrouwen, maar op de Heer te vertrouwen. Wat is die oude Adam dan hardnekkig? En dan zegt je verstand soms, Heer, ik wil wel op u vertrouwen, want ik snap, u bent beter en u bent groter en u bent wijzer. Maar van binnen wil dat niet mee. Ik heb vroeger tegen de Heer gezegd, Heer, wil me maar opereren. Want mijn verstand zegt dat ik u moet vertrouwen. Maar van binnen wil het totaal niet mee. En de Heer die doet dat. Hij opereert je. Hij is de pottenbakker. Hij kneedt je. Hij vormt je naar het beeld van zijn zoon. Hij maakt je gelijkvormig aan het beeld van zijn zoon. Vertrouw op de Heer met heel je hart en steun op je eigen inzicht niet. Broeders, zussen, dit gaat heel ver. Dit gaat heel diep. Het gaat ook heel diep bij de predikers onder ons. Want ze willen toch eigenlijk wel, voordat ze de boodschap gaan verkondigen van de Heer, weten wat ze het over moeten hebben. Maar Paulus die bad dat mij bij het openen van mijn mond het woord geschonken worden. Dus niet van tevoren, maar op dat moment. En dat is ook als je gaat getuigen. We hebben het vanmorgen gehoord. Dan gaat de Heer je woorden geven op het moment dat je moet spreken. De Heer gaat ons dingen geven op het moment dat wij ze nodig hebben. Wat het ook zijn mag, wat uw nood ook is, wat uw behoefte ook is. Op het moment dat wij dat nodig hebben, wil Hij dat geven. Maar als je vertrouwt op de Heer met heel je hart, dat betekent dat je niet meer op jezelf vertrouwt. Dan vertrouw je ook niet meer op mensen. Je vertrouwt zelfs niet op je broeders en op je zussen soms. Je vertrouwt op de Heer. En waar kun je dan je vertrouwen op stellen? Op het woord van God. En zoals Hij zich openbaart. En ik heb begrepen dat ze jullie in de vakantie vaak over de namen van de Heer hebben nagedacht. Dat Hij is gerechtigheid. Dat Hij is degene die ons heiligt. Dat Hij altijd aanwezig is. Je kan alle Hebreeuwse namen benoemen natuurlijk. Dat Hij vrede is. De God die geneest. De God die zal voorzien. De benier. De herder. Als Jezus nou zegt, ik ben de goede herder. En ik ben gekomen omdat ze hebben leven aan overvloed. Geloven we dan dat Hij de goede herder is en dat Hij ons zal brengen in de grazige weide? Of denkt u dan dat de Heer er behagen in heeft dat Hij allemaal arme, zwakke, magere schapen heeft? En dan geeft Hij ze voldoende te eten dat ze ten nauwe nood in leven blijven. Wat voor beeld hebben wij soms van onze hemelse Vader en van de Heer Jezus? Lieve broeders en zussen, laten we toch zien wie Hij is. Hij heeft daar zijn leven voor gegeven, voor u, voor mij. En voor de rest van de wereld. In de verwachting dat ze tot geloof komen. Als de Heer nou niet wil dat sommigen verloren gaan, maar dat alle tot erkennis van de waarheid komen. Hoe kunnen we dan als waarheid nog twijfelen? En dan zeggen sommige mensen, ja, is het wel voor mij? Is het ook voor u? Is het ook voor hem? Ja, Hij wil toch dat alle zalig worden. Hij zegt toch niet alleen een klein uitverkoren deel. Hij wil dat alle zalig worden. Dus het verlangen van de Heer. En dan mogen we hem daarvoor vertrouwen, ook als wij voor anderen bidden, dat is naar de wil van God, naar het verlangen van God. En dan moet u elke vorm van twijfel uit uw hart wegdoen. Elke gedachte die er tegen opkomt, die moet u brengen onder gehoorzaamheid van Christus. Alle bolwerk, alle schansen, alles wat opgeworpen wordt tegen de kennis van God, alle ja-ma's. Bijvoorbeeld gaat over genezing, is een moeilijk onderwerp. Wil de Heer dat nog wel doen in deze tijd? Hij heeft toch niet een gedeelte uit het woord geschrapt. Het is ook zijn naam. Het is zijn verlangen. Maar wij moeten ook luisteren naar zijn onderricht. Ik moest zo denken in de voorbereiding. Dat ik heel veel jaren terug zo last van mijn rug had. Dan moest ik zo op de lessen hangen om te preken. En uiteindelijk
had ik ervoor gekozen naar een aardse arts te gaan. En ik heb geen kritiek op die mensen, ik kom er gelukkig niet veel. Maar luister, broeders, zusters. Als we nou naar een aardse arts gaan, verwachten we dan dat hij zich inzet om ons te helpen? Wat denk je? Want anders hoeven we niet te gaan. En als we nou naar onze hemelse arts gaan, zoals hij zich bekend maakt als de geneesheer, de God die geneest. Wat is dat, Yahweh Rofe? De God die geneest? Ik, de Heere, ben uw heelmeester uit Exodus 15, vers 26. Dan hebben we toch vertrouwen in onze hemelse dokter. En dan denken wij misschien dat dat altijd direct gaat, zoals bij de Heer Jezus, met een groot wonder. Maar het gaat om de onderwijzing. En ik kwam bij mijn aardse arts en hij had me nog pijn gedaan en hij had medelijden met me. Dat waardeer ik in hem. Maar hij wist er geen raad mee. En hij stuurde me naar een fysio, maar ik had de Heer gebeden. En dan kwam een naam in mijn hart. Ik wist, dan moet ik naartoe, maar hij had een wachtlijst van 3 weken. Ik denk, dat duurt veel te lang. Maar uiteindelijk ben ik toch bij die man terechtgekomen. En ik heb mijn geschiedenis verteld. En wat zegt hij tegen mij? Hij zei, jij doet alles verkeerd. Ik zei, nou, vertel het maar dan. Want ik zeg, ja, als ik moet preken, dan hang ik zo. Ik zeg, ik ben evangelist, dan hang ik zo. Ik zeg, en dan klim ik op mijn fiets en ik heb een citybike en dan hang ik voorover en dan ben ik even van mijn pijn verlost. Hij zegt, je moet tegen de pijn in. Veel christenen, die rennen ook weg als het moeilijk wordt. Maar hij zegt, je moet tegen de pijn in. Dus je moet niet voorover, maar je moet achterover. En ik kwam 3 dagen later terug en hij was verwonderd. Hij zegt, wonderlijk hoe een lichaam zichzelf kan herstellen. Hij zegt, ik kan je wel een beetje manipuleren. Hij zegt, maar je moet het een hoofdzaak zelf doen. Rijke lessen. Dan krijg je onderwijzing van een aardse arts, van een aardse dokter. Maar het was een goede les. Het was goed onderricht. En hij heeft me enorm geholpen. En de Heer heeft dat niet weggenomen. Hij heeft die man gebruikt. Voor mij. En dat is geweldig. Dus vergeet niet de onderwijzing van de Heere. Want dat hebben we nodig. Zijn aanbevelingen, zijn inzicht. Mijn eigen inzicht was, ik moet voorover, want dan ben ik even verlost van die pijn. Maar het goede inzicht was dat ik achterover moest. Ik moest mijn houding corrigeren. Nou, zo moeten wij ook wel eens onze houding naar de Heere, denk ik, corrigeren. En dan zegt de Heer hier verder, ken hem in al je wegen. In al je wegen. En dan zal hij je paden recht maken. Broeders, zus, gelooft u dat? Dat begon vanmorgen is heel praktisch en gelooft u dat? Ken hem in al je wegen en dan zal hij je paden recht maken. In hoeveel wegen of stappen die u neemt, betrekt u de Heere daarbij? Of ben je voor een groot gedeelte van de dag misschien bezig met je eigen wegen? En ik zeg niet dat je moet geen geleidegeest zoeken. Ik bedoel, als je op de fiets stapt, dan hoef je de Heere niet te vragen hoe je moet trappen, want dat weten we allemaal. Je moet nuchter zijn. Maar ken hem in al die wegen, in al die beslissingen, in al die daden. In je houding, in je reacties, naar je broer, naar je zus, naar je man, naar je vrouw, naar je kinderen. Ken hem in alles. Ook als je soms denkt dat je boos moet zijn, dat je geërgerd moet zijn of dat je het beter weet dan die ander. Kom nou eens terug. Word nou eens nederig, zoals Jezus. Word nou eens zachtmoedig. Dat staat zo haaks op de natuur. Dat zijn allemaal aanbevelingen van de Heere. Als we dat niet doen, dan vreet dat door als het ware in ons binnenste, zelfs tot in ons gebeente, zegt de Heer. Ken hem in al die wegen, dan zal hij je paden recht maken. Vertrouw de Heer. Als je hem dan gekend hebt in al je wegen, dan mag je ook verwachten dat hij al jouw paden recht zal maken. Er is geen twijfel mogelijk. Het is ja en amen. Het is 100%. 100% als wij de Heer kennen in al onze wegen, dat hij onze paden recht zal maken. Er is een tijd, geloof ik, dat wij het woord van God weer eens met elkaar serieus moeten nemen. Natuurlijk moeten we soms zoeken met elkaar wat de Heer bedoelt.
Dat is iets anders, wat de Heere bedoelt. Maar wat de Heere zegt, dat is zo. En dat is zo omdat hij God is en omdat hij koning is. Ik moest zo denken aan het voorbeeld van de brandweer. Als er nou brand is bij u, of bij mij, of bij ons, en we bellen de brandweer. En de brandweer die komt, wat wil die doen? Die wil natuurlijk die brand blussen, toch? En misschien hebben we dan allemaal geleerd dat er een aantal manieren zijn. Soms is er in de gemeente ook wel eens een binnenbrandje. En een van de manieren is dan om te zorgen dat er geen materiaal meer is. Als er te veel gekwekt wordt, dan moeten we stoppen met kwekken. En een andere manier is natuurlijk dat het afgedekt wordt. Dat kennen we ook allemaal. Als de zusters ooit brand in de pan gehad hebben, dan is er een blusdeken. Dan dek je af, geen zuurstof meer. Dan stopt ook de brand. En het kan natuurlijk ook een kwestie van temperatuur zijn. Dat het gekoeld moet worden. Maar soms kunnen we roepen naar de Heere dat er een brand geblust moet worden. En nadat dat we dan geroepen hebben naar de Heere, gaan we weer volle gang zelf aan het werk. Dan gaan we als het ware die brandweer voor de voeten lopen. We geven de brandweer geen kans om zijn werk te doen. Zo geven we ook vaak de Heere geen kans om zijn werk te doen, broeders, zusters. Vertrouw de Heere. Als je hem vraagt, hij wil u verlossen. Zijn naam is onder andere Verlosser. Jezus is de Verlosser. En wat wil een verlosser nu doen? Die wil anderen verlossen. Die wil anderen verlossen. Dus als u ergens van verlost moet worden, als u ergens mee worstelt, dan kunt u rekenen op de hulp en de inzet van die verlosser. Dat het zijn verlangen is. En misschien moet u eerst onderwijzen, misschien zal het op een andere wijze gaan. Maar hij wil u verlossen en hij zal u verlossen. Ja, zijn naam is daar eigenlijk mee gemoeid. Want als hij niemand meer verlost, dan kun je wel zeggen, nou hij is een verlosser. Maar als dat nooit zichtbaar is, waar is dan zijn naam? Waar is dat op gebaseerd dan? Vertrouw op de naam van de Heere. Vrees de Heere en keer je af van het kwade. Vrees de Heere. Dit is zachtjes aan soms een beetje een moeilijk woord binnen de evangelische gezinten, begrijp ik. Want we zijn niet meer bang van de Heere. We zijn gekocht en betaald, de verlosser zijn bloed, prijs de Heer. Dus dan hoeven we de Heere niet meer te vrezen. Nee, daar staat niet dat je angstig moet zijn voor de Heere, dat is iets anders. Maar er mag zeker ontzag zijn voor de Heere, maar ook ontzag voor zijn woord. Dat wij buigen, broeders, zusters. Dat wij gelijkvormig worden aan het beeld van Jezus. En hij was nederig, hij was zachtmoedig. Hij wist het wel beter dan een ander, maar zo bracht hij het niet. Hij was nederig en zachtmoedig van hart. En dat zal de medicijn zijn, wat staat hier voor je navel? Dan denk ik, wat moeten we daar nou mee? Medicijn voor je navel. Nou, je navel, dat herinnert u. Vooral de vrouwen misschien, dat herinnert u aan de verbinding tussen een kind en de moeder. Nou, zo gaat het hier ook over de verbinding tussen de Heere en de gelovigen. Tussen de Vader en zijn Zoon. Dus dat vertrouwen op de Heere met heel je hart en steun op je eigen inzicht niet, dat kennen we allemaal uit ons hoofd. En dat wordt ook vaak geciteerd. Maar er staat ook bij waarom dat nodig is. Dus niet omdat dat leuk is of zo. Maar dat is nodig. Waarom is dat nodig? Wel dat de Heer je als het ware kan zegenen. Dat hij ons kan genezen. In onze geest, in onze ziel, in ons lichaam. Dat we gezond zullen zijn en dat we krachtig zullen zijn. Dus het woord van God geneest. En dan kun je zeggen, er staat er niet dat het gebed geneest. Daar werkt ook allemaal mee. Dat weten we uit Jacobus 5. Maar als we naar een aardse arts gaan en hij geeft ons medicijnen, dan nemen we die meestal wel in, denk ik. Maar als we dan naar de hemelse medicijnmeester gaan, en hij geeft ons een medicijn, zijn woord, wat we vanmorgen krijgen, en we hebben zoveel wat erin staat, nemen we dan dat medicijn in? Nemen we dat tot ons?
nemen we dat woord van de Heer Jezus tot ons en drinken we dat in. En dan zal dat ons genezen. Dat is wat het woord van God zegt. Het is niet wat Arie zegt, maar het woord van God zegt. Ik had ook een ander bijbelgedeelte kunnen zoeken om het woord verwachting als het ware te bouwen. Maar de Heer heeft me opnieuw dit woord gegeven. Kijk het in hoofdstuk 4 wat we gelezen hebben, heb je het weer. Mijn zoon, mijn dochter. Begrijp je de liefde van de Vader die uitgaat naar u, naar jou, naar mij, naar ons? Elke vorm van liefde die u heeft voor uw kinderen, krijgt u uiteindelijk van de Vader. Alles wat we hebben, hebben we van hem verkregen. Morgen gehoord, 2 Korinthe 5 vers 14, de liefde van Christus die dringt ons. Het is de liefde van God, Romeinen 5 vers 5, die door de Heilige Geest in ons hart is uitgestort. Nou, als wij nou zelf liefde hebben voor anderen, dus liefde tot de Vader of voor anderen, voor onze eigen kinderen, hoeveel te meer is daar dan die liefde van God, die in zijn hart is. Die liefde die zoekt, zoals we dat lezen in 1 Korinthe 13. God is de liefde, zingen wij dan. Wel, als God de liefde is, dan is die liefde van God uw garantie. Dat is mijn garantie. Dat hij naar u wil luisteren. Dat hij voor u het goede zoekt. En dat hij niet het kwade zoekt. Dat hij niet blij is over ongerechtigheid. Al die facetten. Laten we eens even kijken naar 1 Korinthe 13. Wat de Heere daarover zegt. Die liefde van God. Dat is uw garantie. Dat is mijn garantie. Dat is onze garantie. Die liefde is geduldig, Romeinen 13 vers 4. Ze is vriendelijk. Dus God is geduldig. Nou, ik denk dat u de Heer een poosje mag kennen, dat u dat ook kunt bevestigen en onderschrijven dat de Heer heel veel geduld met ons heeft. Maar mij wel in ieder geval. Hij is geduldig. En dan mogen wij ook geduldig zijn. Als wij nou ongeduldig zijn naar anderen, dan is dat niet goed. Voor de Heer, niet goed voor die ander, maar ook niet goed voor uw eigen beste wil. Niet voor uw gezondheid. De liefde is geduldig. En ze is vriendelijk. Dus God is vriendelijk. Wie is niet onvriendelijk als u als een kind bij hem komt? Hij is vriendelijk voor u. De liefde is niet jaloers. De Heer die is een jaloers God, wordt er gezegd, maar je weet hoe dat bedoeld is. Dat je geen afgodendienst. De liefde pronkt niet. Ze doet niet gewichtig. Ze handelt niet ongepast. Dit zijn allemaal eigenschappen van de liefde, eigenschappen van de Heer. Die liefde zoekt niet haar eigen belang, ze zoekt uw belang. Jezus kwam voor u, die kwam voor mij, die kwam voor de wereld. Als wij God leren kennen, zoals de Heer Jezus ons dat leert, Vader, dat ze u kennen. Want dat is het eeuwige leven, als wij God kennen, dan weten we wat we van hem kunnen verwachten. Als we iemand niet kennen, dan weten we niet wat we van iemand kunnen verwachten, toch? Als we nou een verkeerd beeld hebben van God, weten we ook niet wat we van hem kunnen verwachten. Ooit zei een lieve zuster tegen mij, misschien wil de Heer wel dat ik gek word. Dan zeg ik, zusje, hoe kom je daar naar bij? Lees dan, wat voor beeld heb je dan van de Heer? Dat kun je soms meekrijgen door je opvoeding of de leer die je gehoord hebt. Nou, dat is echt niet de verlangen. De Heer heeft koest goede gedachten over ons, zoals Jeremia ons dat leert. Van vrede, van niet van onheil. Die liefde, die wordt niet verbitterd. Als hoor ik een broeder zeggen, ik heb met die en die gesproken en hij is een beetje verbitterd, maar hij heeft zoveel meegemaakt, ik kan het begrijpen. Nou, misschien dat hij het wel kan begrijpen, maar het is niet naar de wil van de Heer. Dat kan niet. Er mag geen bittere wortel in ons opschieten. Dan moeten we met naar die Heere toe. De liefde wordt niet verbitterd. Ook niet over anderen, ook niet naar broeders en zusters toe. Ik hoor soms echt nog broeders en zussen die zich ergeren. Die ergeren zich aan elkaar. Ja, sorry, maar daar moeten we mee ophouden. Dat kan echt niet. Maar dat betekent, als u zich ergert aan een andere broeder, dan gaat die andere broeder uw leven bepalen. Of een zuster, of wie dan ook. Dan wat die andere doet, dat gaat jou beroeren. Dat gaat jouw hart in beweging zetten. We hebben toch een andere Heer in ons hart. Ik wil toch niet dat andere mensen mijn gemoedsgesteldheid gaan beïnvloeden. Ik ben toch een rank aan die wijnstok.
Ik ben toch geen mens die niet wederop geboren is. Ik ben toch een nieuwe schepping. Dan ga ik me toch niet laten leiden door de omstandigheden of door de wereld of door andere mensen wat ze doen. Die liefde, die wordt niet verbitterd, ze denkt geen kwaad. Die liefde, die bidt voor je broeders en zusters en die wil ze zegenen, ook de mensen in de wereld. Dat is wat God bedoelt. En dan worden wij zelf gezegend als het ware. Ze denkt geen kwaad, ze verblijdt zich niet over de ongerechtigheid. Sommige mensen hoor je nog eens vol, een soort smaakvol vertellen over hun eertijds, over wat ze gedaan hebben voor ze tot geloof kwamen. Broeder, zus, laten we dat niet doen. Laten we daar, net als Paulus, verdriet van hebben. Maar hij verheugt zich, de liefde verheugt zich over de waarheid. God verheugt zich over de waarheid. Als we dan onwaar zijn, onwaarachtig zijn, als we hypocriet zijn, dan is de liefde niet blij. De liefde bedekt alle dingen, ze gelooft alle dingen, ze hoopt alle dingen. Dus als God de liefde is, dan bedekt God vele dingen, dan is ook het bloed van Christus. En daar mogen we niet goedkoop mee omgaan. Zeker als de Heer ons overtuigt van zonde, dan moeten we dat beleiden en nalaten. De liefde, ze gelooft alle dingen, ze hoopt alle dingen, ze verdraagt alle dingen. Nou, die liefde vergaat nimmer meer. God vergaat nimmer meer. God is van eeuwigheid. En dan zegt de Heer ook in 4 vers 10, Spreuken 4 vers 10, luister mijn zoon. Het is moeilijk, hè, in deze tijd, luisteren. Luister mijn zoon. We zijn vaak al 3 straten verder en onze gedachten al 30 kilometer verder. Voordat we luisteren. En we lezen het wel. Dus net als mijn zoon, daar lezen we wel, maar dan kunnen we zo een sneltreinvaart overheen lezen. Maar het is beter om 2 woorden van de Heer te ontvangen en te laten zinken in je hart, om daarover na te denken, over te mediteren en te verstaan wat het betekent, als dat we 2 hoofdstukken verder lezen en het is bij ons niet binnengekomen, want wij zitten zo vol van de drukte van de wereld. We zitten zo vol van de dingen die we moeten doen. En we moeten zo heftig nadenken dat we die problemen op moeten lossen. En gaan zomaar verder. En dat is niet zo erg als we dan de Heere maar om hulp roepen. En ik word al wat ouder, misschien is dat de reden, maar ik roep vaak om hulp. Dan zeg ik, Heere, help mij. En sommige broeders en zussen die hoorden dan van, ja, ik kan me niet concentreren op het woord van God. Dat heb ik ook wel eens. Dan zeg ik, Heer, help mij. Of slaap over mandje. En dan zeg ik, Heer, help me. Dat ik wakker blijf. En de Heer is dat klaar om ons te helpen. Natuurlijk wil Hij ons helpen. Natuurlijk wil Hij dat wij dat woord van God tot ons kunnen nemen. Natuurlijk wil Hij dat we naar Hem luisteren. Want Hij is onze voorziening toch? Hij is toch onze bron? Hij heeft toch Christus gegeven aan u en aan mij? Het is toch de gave van God? En al van Christus nog niet genoeg was, heeft hij ook nog zijn Heilige Geest gegeven. Om ons te onderwijzen. Hebben wij nog verwachting dat God ons helpt? Hebben wij nog verwachting dat God leven wil geven, dat in overvloed? Hebben wij nog verwachting dat die stromen van levend water uit ons binnenste zullen vloeien? Hebben we nog verwachting? Misschien zijn we vaak teleurgesteld. Dan zeggen ze, broeder, ik heb dat zo vaak... Heb ik het zo vaak verwacht, maar ik stond beschaamd. Nou, dan mogen we met David bidden. Psalm 25, dat we niet beschaamd staan. Heer, stel mij niet te schande. Heer, u belooft dat u uw woorden zult geven, op het moment dat ik het nodig heb. Heer, laat me dan niet staan zonder woorden. Heer, zet me niet verschut. Dan mag je toch vragen, hemelse Vader. Ik ben toch ook aan jullie toch ook, wij zijn toch medearbeiders geworden in zijn koninkrijk, zoals we pas geleerd hebben uit Matthäus 6, dat we mogen bidden voor hem en in zijn naam voor zijn koninkrijk. Broeders, zusters, hoe is het met ons vertrouwen? En als dat te weinig is of afgenomen is, vraag dan aan de Heer, Heer, geef me opnieuw vertrouwen. Heer, geef me dat opnieuw. Heren, ik wil wel geloven, maar heren, ik heb strijd met het geloof. Zeg ik, heren, geef me opnieuw dat geloof. Luister mijn zoon en neem mijn woorden aan. De jaren van je leven zullen je talrijk worden. Vaak zie je in het Oude Testament die aardse zegen.
in het Nieuwe Testament natuurlijk vaak de geestelijke zegen. Ik onderwijs je in de weg van de wijsheid. Dan laat je in rechte sporen treden. Als God nou gezegd heeft, Efeze 1, misschien wil je even mee naar Efeze 1. Want het gaat me vandaag om de verwachting. Het gaat me niet alleen om lichamelijke gezondheid waar Spreuk over spreekt. Dan zegt de Heer in Efeze 1, gezegend zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus, die ons gezegend heeft met alle geestelijke zegen in de hemelse gewesten in Christus. Hebben we dat vastgehouden, dat woord, in ons hart? Hebben we dat vastgehouden? Geloven we dat nog? Zijn we het kwijtgeraakt? En dan zegt ook nog waarom. Omdat hij ons voor de grondlegging van de wereld in hem uitverkoren heeft. In Christus natuurlijk. Omdat we heilig en smetteloos voor hem zouden zijn in de liefde. Andere vertaling zegt dat iets anders zouden zijn. En dan punt, de liefde heeft hij ons voorgestemd. Als hij nou zegt, als hij nou de God is, bij Kaddes geloof ik, die heilig. Als hij nou de God is die zegt, in 1 Korinther 1 vers 30, dat wij in Christus geworden zijn tot heiliging, rechtvaardigmaking, en verlossing en wijsheid. Als hij dat nou zegt, God zelf, die niet liegen kan. Als hij dan nou zegt dat hij ons dat allemaal geschonken heeft in Christus Jezus, hoe kunnen wij dan nog zoeken naar een zegen, maar het is zo die we al lang ontvangen hebben. Wanneer gaan wij nou eens leven uit datgene wat God ons gegeven heeft? Leven uit de genade. Leven uit de rijkdom die wij gekregen hebben. Hebben we dan geen vijanden? Een heel leger staat er voor ons, om ons te weerhouden. En dan gaat het om dat we die verslaan met het woord van God. Gezegend met alle geestelijke zegen in de hemelse gewesten in Christus. Allerlei, zegt een andere vertaling. Ja, sorry, maar ik blijf het herhalen. Je bent schat hemeltje rijk. Gedraag u dan niet als een bedelaar. Maar geloof dit woord van God. En dan verwacht dat dit zichtbaar zal zijn in je leven. In de mensen waar je voor bidt, in de gemeente. En misschien wordt u al jarenlang op de proef gesteld. Misschien bidden we al jarenlang voor een bepaalde persoon. Of voor een bepaalde situatie. Zodat uw verwachting als het ware weggekwijnd is. Maar het woord van God is niet veranderd, broeders en zusters. Hou daaraan vast. Als de Heer zegt dat u moet stoppen met verwachting hebben, dan mag u stoppen. Maar eerder nooit. De Heer tegen Paulus zegt, mijn genade is u genoeg, dan mag je daarmee stoppen met bidden. Dan is het tijd om te stoppen, maar eerder niet. Gezegend zij de God en de Vader. Zie je dat Paulus altijd het oog had op de Vader en op de Heer Jezus. Altijd op de bron. En zie je hier dat Paulus zegt, door de wil van God aan de heiligen en geloven in Christus, is toch de, als God nou zegt, dit is mijn wil, uw heilige. Dan weet de Heer toch, wij moeten ons daarvoor inzetten enzovoort enzovoort. Maar de Heer weet toch dat hij dat aan ons moet schenken. Dus een goddelijke gave. Dat is een goddelijke gift die hij ons geschonken heeft in zijn zoon. Maar ik kom legio broeders en zusters tegen. Meer broeders, omdat ik meer contact heb met broeders. Die zijn dat geloof al lang kwijt. Die hebben die verwachtingen al lang verloren. En niet voor al die dingen die ze overwonnen hebben. Ja, daar hebben ze wel geloof in. Maar niet die dingen die ze nog niet overwonnen hebben. En ze werken zich soms een slag in de ronde. Daar zie je een goede instelling in. Geweldig, zoals ze zich inzetten. Pardon, om die zonde te overwinnen. Maar ze geloven niet dat Christus ze daar al van bevrijd heeft. Ze blijven maar strijden. Ze blijven maar worstelen. Christus heeft ons toch vrijgemaakt, of niet? En als we dat geloven, dan gaan de Heer daarvoor danken, dan zul je dat ook gaan beleven. Denk maar aan een van de lessen van de geestelijke groei, hè? Feit, geloof, ervaring.
Dus wij moeten vaak terug naar het woord. We moeten terug naar de eenvoud van het woord. Wij hebben van elk woord een dik boek gemaakt. En van elk onderwerp een grote studie. En van elk onderwerp kun je maar kiezen welke prediker dat je wilt beluisteren. Wij moeten terug naar het woord van God, naar het uitgangspunt, naar het begin. En u en ik, wij moeten ook vaak terug naar het begin van ons leven, toen wij tot geloof kwamen. Toen had je geen twijfel. Iedereen die je tegenkwam, die wou je vertellen van de Heer Jezus. Je gaat zoiets van, doe je mond open en ik giet het erin. En dan in de loop van de tijd, dan kunnen we dingen kwijtraken. Dat raakt een beetje verduisterd. Hij heeft u voorbestemd, vers 5. Hij heeft u voorbestemd om als zijn kinderen aangenomen te worden. He? Mijn zoon, zegt hij. Door Jezus Christus in zichzelf overeenkomstig het welbehagen van zijn wil. Tot lof van de heerlijkheid van zijn genade waarmee hij ons begenadigd heeft in de liefde. Jezus wil dat uw leven, uw oude leven, uw oude ademsleven eruit gaat. Dat vertrekt. En hij wil zelf die plaats innemen in u. En als we dan Jezus hebben, broeders en zusters, dan hebben we alles. Meer is er niet. En buiten Jezus is geen leven. Al u, mijn, onze armzalige pogingen, die leiden schipbreuk. Zonder hem, zonder mij, kunt ge niets doen. Jezus is gekomen om zijn volk zalig te maken van zijn zonden. Vele christenen, ook als ze gaan evangeliseren, ja, Jezus is gekomen om u te redden van de hel. Nou, Abraham is ook niet in de hel, hoor. En toen was Christus niet gekomen. Hij is gekomen, zegt Matthäus 1, vers 21, om u zalig te maken van uw zonde, om u daarvan te bevrijden, daadwerkelijk. Dan staat er niet van sommige zonden. Hij is gekomen om u vrij te maken van alle zonden. Dat is Gods verlangen. Dat is Gods plan. Dat is Gods doel. Dat is Gods kracht. En de enige vraag van morgen is, zullen we hem vertrouwen? Zullen we hem vertrouwen op zijn woord? Zullen we de verwachting? Zullen we de verwachting die misschien bij ons is afgenomen de laatste jaren, zullen we die als het ware opnieuw leven inblazen? Zeg, Heer, ik wil u weer verwachten als een kind. Als Jezus een kind voor zich stelt of voor de broeder stelt als voorbeeld. Die kleine die in mij geloven, zegt hij. Nou, die weten van al deze dingen waar wij over praten, daar weten ze helemaal nog niks aan. Maar ze geloven wel in Jezus. En daar draait het om, dat we dat overhouden. Laten we danken. Hemelse Vader, wij willen u danken, loven en prijzen. En ik bid, Heren, dat u onze verwachting nieuw leven in wil blazen. Heer, omdat u voor ons wilt zorgen. Heer, omdat u wilt zijn degene die u bent, onze voorziening. Onze genezing, onze bevrijding, onze wijsheid, onze rechtvaardigmaking, onze heiliging. Ja, alles wat u als ware in uw Zoon gegeven hebt, Vader, opdat wij gelijkvormig zullen worden aan hem. Heere, vergeef ons ongeloof, ons ongeduld. Vergeef ons, Heere, dat we te klein van ons denken. Heere, blaas opnieuw met uw woord, met de wind van uw Heilige Geest in ons hart. Bevrijd ons, Heere, van alle stof. Hernieuw ons denken, Vader. En leid ons door uw woord en door uw Heilige Geest naar die volheid die u ons hebt geschonken in Christus Jezus, onze Heere. Amen.